Studio F. De winter stiert voor de door. En ik vind dat wij als radio- en televisiestation daar meer ontwamen. Het radioprogramma van Mieke Begelieks. Mieke, daar was het nog heel vaak over de warme simmer van het oranje hier. Alle kikkers in de kroorden, Mieke, dat kent toch wel oors? Ik zei dat eens om de mensen op te roepen om te voorspellen hokker winter had het worden zal. Ja, maar dat kan ommers nooit, Mieke. Het is geen wonder als je geen telefoontjes krijgt, want dat één keer verder in de teacher fruit. Nou, bij u op het dorp, hè, daar ben het Sibbelen. En Sibbelen die zei dat het een strange winter wordt. Appie, jongen, hoe kan die dat nou weten? Ja, je reed het soms aan tovernaam en glazen bal? Nee, jongens, jo Sibbelen, dat is een natuurmeeske. En die sjocht het onder knoppen van de BM. Onder knappen van de BM. Man, die kwam om eens pas in een mighty. Nee, die bin er al, ja. Als de bladen van de BM vallen, dan bin de knoppen er al. Ja, hoe zal dat nou? Nee, eerlijk, ik vind wel dat Mieke gelijk had. Dat die bladden van een beem vallen is vanzelf los, dan zit die knop er al aan. Dat kan je duidelijk zijn, dus ze had er wel even een punt, hè. Ho, nee. Ho, stil. Zal ik het met die hele spies naar de knoppen? Kijk, het zien de kroorden. Wij hier het over het winterprogramma. En dat wij daar meer ontdwamen hadden. Mieke, in die radioprogramma Begelieks. Wat meer sneeuw en ijsvestjes? Een mooie winterquiz, Begelieks. Of een parteer met de Christman. Bedenk het maar. Het maakt het mij niet uit. Even nog, hè. Jim maakt je een boeiende reportage over de winter. Het kan me niet schelen wat ook gaat, als het maar mooi is. Studio F maakt het mooie reportages, dus het moet een mooie reportage worden. Klaar? Appie, dan maken ze uw gebouw. Uw gebouw voor Studio F. Winterkleer. Ja, Appie? Winterkleer. En als het een strange winter wordt, Appie, dan bevriezen we je net. Nou, Zat de jaren kunnen we de redensel uit het vet halen. Ja, de reden zit het vet. Natuurlijk, yes, we gaan. Goed, dan ga ik maar naar de knoppen. Was het adres van Sibbelen hebben, dat ga ik wel. Of was er net in? De knoppen van de radio bedoel ik. Nou. Ja. Wintermuziek. Wintermuziek, zei het van de baan. Wat is nou wintermuziek? Als ik me nou tarieerde op een winterprogramma, dan mag ik toch eerst een winterprogramma bedenken. Want winter. Wat denk ik om winter? Kjeld, koud, sneeuw, ijs. Van die ijspegels onder randen van het dak. Ijspegels. Ijspegels, dat zou het wel hier te kennen. Nee, wacht even, oors. Wat kwaad er? Pegels. Pegels. Ja. Pegels. Het nieuwe winterradioprogramma. Ja. Goedemorgen, jongens famkes. Jim harkje naar het nieuwe, aldernijste radio-winterprogramma van Studio F. Pegels. De moed ze maar op, de sjaal om, de moffen on. Jim Jerrenij. Pegels. Ja. Zo,
als een gebouw goed winterkleer is, dan mag je vanzelf net zien. Nou, dan moet ik alle naden maar opplakken of zo. Want joh, als een gebouw ziet, nou jongen, dan komt die koude winter samen naar binnen en dan moet ik bij Studio F de kachels hartstikke er heen opstoken. Maar eerst het appie een lekker bakje warme chocolademelk. Dan bloedt het tenminste lekker van binnen warm. Zo, als directeur maak ik een goede voorbeeld, Jan. En dan zetten we het laptopje. Hier nou. Zo, laptopje. Hier, hè. Ja, dan hebben we het laptopwerkje. Bello. Bello. En hier moest hij. Ja. Rekkenmachientje. Ja, hè. Zo. Nou, alles kwijt de plak. Schoon en rein zal mijn bureautje zijn. Nou, goed werk. Je maar erbij, hè? Het Redensmuseum uit Hilton. De reden schil uit het vet. Dat zei Appie. Ja. Hey, hoeveel reden zouden ze hier wel net hebben? 100? Nou, volle meer, jongen. Volle meer, jongen. Wat 200. Wat zeg ik? Ze gaan hier alle redens bewaren. Ja, maar ik van Alversteden toch? Ja, zeker weten. Dat weet ik wel zeker, jongen. Ik van Alversteden toch. Wat zeg ik? Van alle Alversteden toch. Wel 100. Ja, hè? Ja. Oh. Dus als je me eens vertellen kunnen, hokker winter we dit hier precies krijgen, een strenge nien of een zacht nien, dan kun je me dus bellen op nummer 052 0123 122. Ik herhaal je 052 0123. Microfoon? Ja, mooi, John Havinga, de waarman. John Havinga, wordt het nou een strenge of een zachte winter? Ja, dat is vanzelf heel moeilijk om nou al te zeggen wat het worden zal met de winter. Of het streng is of zacht. Het is toch wel moeilijk om dat zelf hier van tevoren al te verzezen. Hoezo? Want orenmeesten kunnen dit wel voorspellen. Ja, ik vreeg me af wat ze dat vak leerd hebben. Want dat zijn volgens mij toch wel wat onbetrouwbare uitspraken. Maar ken je dat dan net onder de natuursje? Nou, dat kiest de natuur wel wat zien, maar dat is meestal net langer dan 1 of 2 dagen van tevoren of heeg uit een weekend zoek ze. Onder besten en onder de natuur. Maar verder kiest er niks onoorlijden van het wordt een strenge of een zachte winter. Maar de bjem liet de bladen toch ik vallen omdat ze weten dat de winter komt? Ja, de bjemmen lieten de bladen vallen, maar dat heeft net zozeer te krijgen met de temperatuur. Oh? Het is meer een gevolg van de dooilengte van de zinnen, zeg maar. Dat de zinnenoren er binnen en als het beneden een bepaald pijl komt, dan reageert de bjem erop toch zijn bladen op dat moment vallen te laten. 11 oktober gebeurt dat meestal ook als de wind dan even aanzet dat er een naaiiersstorm komt. En dan hebben we de meeste bladen van de bjemmen al. En hoe vier kun je nou eens in het waar vooruit zijn? Nou, als wij dus bezig binnen, dan kunnen we het waar vooruit zien tot ongeveer 10 dagen vooruit. En dan zeggen we er altijd bij dat de zekerheid van de verwachtingsambitie 84% is. Kennen de meesten het waar net nog zelfs wat regelen? Nee, dat kunnen we net regelen. We moeten het maar gewoon zijn, neem als de winter nou zacht of koud is, we moeten het maar gewoon van genieten.
Ik heb er dus niks aan het waar veroorje. Boeren in Spanje die hebben soms een paar wolken boven hen. En dan zeggen ze van, we hebben eigenlijk al wat ruimwetter nodig. En dan is er wel eens een vliegtuigje die er wat doorheen gooit, hoe die wolken. Ja, dat is zilverjodide wat ze daar onder opgooien. Dat zijn deeltjes die te verzwijgen dat er in die wolk makkelijker deelslagvorm wordt. En dan is juist aan de onderkant van zo'n wolk vaak dat er even een bui ontstaat. Maar dat is eigenlijk het enige wat wij er ontwang kennen. Op wat grotere schaal is de versmarging van de lucht wel een punt die ervoor zorgt dat het waar en de rampen en de stormen wat actiever worden. Maar wij kunnen net zeggen van, jongens, nou wat mooi waar hebben, dus lekker is wat aan het waan. Bedanken, Havinga, voor dit interview. Dat wie het? Ja, dit wie het. Oké, hartstikke leuk. Ja, prima. Nu moet de jongen zijn van de baan. Een winterdrankje. Nevens Beb haar recept. Lekker warm. Zul je maar eerst goed blazen en dan opdrinken. Nou, Appie. Wat is dit eens? Poeiermelk. Mij wel 4% vet. Ah. Appie, wat zit daarop? Dat? Oh, dat is een veldje. Ja, die vind ik juist zo lekker in die veldje. Nou, staat wel klaar, hè? Neem het maar van mij, Appie. Ik mij van de dokter geen chocolade. Ik ben namelijk licht allergisch voor chocolade. Daar mag ik ook rustig mee oppassen met chocolade en vette melk. Krijg al die vlekken van. Bruine vlekken, overal. Neem het maar van mij, Appie. Oh, wat sneu voor jou, man. Nou, weet je wat we doen? Ik breng nog Mieke. Ja, het komt wel op, je. Appie? Ja? Breng me maar een kopje thee. Met huning, dat kan ik wel horen. Komt lekker klaar. Chocoladeallergie. Ja, waarom met minder, jongen? Ja, maar je bent heel groot. Oh, wat je... Oh, dat is mooi. Ja. Ja, nou, ik heb wel even een eindje erin. Hemel en wat schaatsen van een mooie Oh, het gaat je hartstikke mooi. Oh, wat hebben we reten in de levens. Oh, god. Oh, mijn akkerbeeldje, wat bist du een mooi famke, hè? Ja, zo is oh, het ik vind het vaker. zo lekker hier om dijk te kleed zien, hier hoe dat is. En die rede vankjes van die en die vetterige eetjes. Oh, Dat had ik altijd ik aan. krijg er heel warm Als ik bij van. in de buurt ben, word ik altijd helemaal warm. Oh ja, als ze dat ik bij mij. Oh, maak die dan wat vrij. Nee, kies op gebeuren. Maak je wat vrij, alsjeblieft, alsjeblieft. Ja, vreetje. Was de verkering, hè? Verkering, ja. Ja, echt. Oh, dat vrouwtje is mooi, mooi. Oh, nou, schrok zuiver. Ja, man, dat had je me net verwachten, hè? Schrok je me? Waar ben je? Nou, ik ben Gauke Boortsmeek. Ik ben je conservator van het museum. En nou, ik steen hier wat gauwers vanzelf. Ja, hoor ik de mensen in de gaten, hè? En dan hun reacties en nou ja, dit wordt al wat moeite worden. Jij bent dan nog ik van me schrokken. Dit is jouw verste plakje hier. Ik steen hier wat gauwers even. Ik steen hier wat gauwers in en dan klaai ik me even in een winterse sfeer nog vanzelf. Nou, want ja, als dit je zo sjoost, dan wordt het wel koud vanzelf al, hè? Ja. Nou, via je toch aan. Kijk waar je een paar vragen stellen. Ja, vanzelf, daar steen ik je voor. Hoeveel redens had je hier reis? Oh, hoeveel redens, jongen. Ik heb ze nooit teld, maar er zijn honderden. Honderden binnen.
En waar komen die redenen al bij? Ja, ze komt uit de fabrieken natuurlijk. En de dorpsmeden die maken die. En ja, ze komen uit de vreemdste hoeken. Ik krijg soms redenen, nou, dan weet ik zelf van het bestaan nauwelijks zo. We hebben uit Japan, uit Amerika, uit Engeland. Och, heden, ja, dat uit alle windstreken. En wat zijn dan de oudste redenen die jou hier hebt? Nou, dat ben de glisten, hè. De paardenbonken en ja, dat is de oudste spul. Ik ben alle bodemvondsten. En hoe oud ben die dan? Die ben van 1400. Ja. Tussen trooi, hè, maar kan je zelfs eens wel rieden? Ik kan wel rieden, ja zeker. Wat Fries kan net rieden. Ja. Maar ga je wel eens de Alversterrentocht rieden? Ik heb hem net in wedstrijdverband rieden, maar ja, natuurlijk. Hè. Welke Fries er geen Elfstedentocht rieden? Dat moet dan wel. Elke keer had het altijd maar over die Alversterrentocht. Maar wat is er nou zo bijzonder aan die tocht? Ja, nou ja, zo, het is vanzelf heel wat verloren even vroeger. Vroeger kwamen de boeren kiloen en wat kranten. En wat kranten voor de waterleiding en wat kranten voor het bust. En dan waren die Elfsteden tot rieden. Muis melken, jongens we melken. En zien wel, maar het Sint-Wurdig is natuurlijk een heel spektakel. Ja, nou is het een heel spektakel worden. Maar muziek langs de kant dat heel vroeger niet. Ja, dat levert zelf wel een prestatie, hè? Om 220 kilometer te rijden, 210. Ja, zeker, dat is een hele prestatie. Oh, Gauke Boortsma, even waarom in de tijd. Welke tocht had nou de slimste tocht west? Nou, de allerzwiste tocht is een jongetje 63, weet je, Reinier Paping won. Dat was zo verschrikkelijk. Huddewien, zo het first, zo het snieën. Oh, dat was verschrikkelijk. Had ik met 1% van alle deelnemers het hem uitrijden. Reinier Paping, Reinier Paping. De winners van de Alversterrentocht. De winners van de Alversterrentocht. Van de 468 wedstrijdrieders hel je maar 56 de finish. Bij de toertochters is het Jong slagveld. 9200 gongen er van start, 69 hellen het maar. In Harlingen aangekomen, daar stonden zoveel mensen dat het je de moed gaf om door te gaan. En ik hoorde dus ook van de verslaggevers dat ik dus zo'n 2 minuten voor lag. Ik ben dus daar van Harlingen naar Franeker doorgegaan. En toen ik in Franeker aankwam, met 10 minuten voorsprong, toen kwam het bij me in de gedachte om nou niet meer te stappen en dus met al mijn energie door te gaan en proberen als winnaar over de streep te komen. Reinier Paping die er haast halve uur noor. Jan Uitham waar twadde. En de ridder weer Jeen van den Berg tredde. Maar vroeger wien toch altijd de boerenmeesken die Alversterrentocht won. Maar ik had wel eens dat er een squalmeester was die tocht won had. Ja, vroeger wien het een soort meegen die hut moesten werken, boeren van het land nou. Die wien sterk, die konden hoe dat minder waar. Maar later, ja, toen met trainingen, toen kreeg er een schuilmeester in wonen, Jeen van den Berg en een bekende in. Die had een heel soort wedstrijden gewonnen, maar die Elfsteden van 54. Dat was een hele grote overwinning van hem. Ja, we bleven op laatst met z'n zeizen, bleven we oer. Toen had Klaas Leffenstra, dat meisje keer dat die kant uit, had hij nog proberen om voor te komen. Dat we in de buurt van Wiens lekker. Maar wij moesten niet in remmen, dus zeggen we dat we er net onder trom moesten. Dus ik stappen, pak die leuning en die oren die rem je af of net helemaal en die broezen bovenop me. Maar ik loop me als eerste ik me los en ik draaf door het strieën wat ze daar op het dik deadline hier aan de andere kant ben naar beneden ta. Bij het naar beneden gaan, daar hellen aantal Verhoeven die hellen me nog in en die stroffelen nog wat, die kregen me naar beet. Maar ik scoor me los en toen ze het rieden koer.
dat is Jeen van den Berg. Jeen van den Berg van Vries. Ik ben blij dat ik van het ijs af ben, want als je zo'n drukte om je heen hebt, nou, dan kun je er misschien ook nog wel doorheen zakken. Dus ik ben er gelijk maar afgestapt. Heel verstandig. En ik geloof dat ik gelijk heb ook nog, want het is allemaal drukte hier. Nee, Oren van... Gauke Bootsma, wat denkt Joost? Zou er dan wel eens een echte Alversterentocht komen? Ah, jongen, ja. We hebben nou van Simmers, jongen, gloeiend waar, gloeiend heat. Maar ze krijgen weer eens een keer een winter dat verschrikkelijke strenge vorst is. Ja, dat gebeurt zeker. Die Elsteden tot die komt weer. Zo, gelukkig dat Mieke net allergisch is van chocolade maken. Lekker. Van der Baan weet net wat er mist. Zo. Nou, thee met hunning voor de directeur. De man kan krijgen ze er wel. Zo, winterthee met hunning. Wol, alle kikkers in de kroren, Appie. Ik mat, wat dat? Je gewoon thee met hunning, ha? Thee met ja. Ik ben vies te druk voor thee met... Wat. Wat? Allergisch. Wat later hier, wat later daar, Appie? Is Studio F al winterkleer? Kan ik maar, ja. Nee, nog niet, maar ze hut kan het niet. Wij maken hier al je hutwerkje, Appie, doe ek. Lis me even wie dat kleer is? Steeds ik er even in, joh. Het wordt een heel strenge winter. Mieke, nou kent dat lillen of net, maar de natuur had dat zelfs altijd wel in de gaten. En wij kennen dat nou eens zien? Onder fruitbomen. Als die een soort vruchten jouwen, dan komt er een strenge winter. Dat weet ik niet. Dus als er net zo volle fruit op hem hinget, dan wordt het een kwakkelwinter. No sa. En zie je er een soort fruit onder bomen in, zei in augustus? Oh, dat weet ik net. Dat is al een pimwan linie. Nou, ik weet het nog wel. Want ik had dit hier wel zo volle appels mocht zijn promisje maken, dat ik goed neer te kepen in de winter. Ik heb mezelf rijden. En als het een lange, koude winter wordt, dan hoest de door net uit en kan je dags rijden met eten. En het wordt dus een strenge winter. Ik mijn Alversterentocht. Dat zou best kennen. Het kan samen omgaan. Mooi. Nou, dank u wel voor jouw reactie, Veenstra. Ja. En dan komt er nou weer even een lekker opwarmerke met een mooi stukje muziek. Maar jouw promisje, Mieke, zal ik even een padje bij jou thuis langs brengen? Zoals ik dus zei, hier komt de muziek. Wat is jouw adres, Mieke? Zo, alle naden maar de goed is. Maar als de naden net dicht binnen, dan zie je het. En als de warmte eruit gaat, nou, dan komt de kelt erin. En dan wordt Van der Baan ziek. En dan maakt hij al een stumper sabotage. Nou, en dan nog even een droegje. En is Van der Baan zijn kantoor winterkleer. Mooi burkappie. Oh, hier, hop, ding even. Ik heb al. Kijk, wat is dat nou? Ik meid je de naden tegen te hebelen. Waarom had het nou niet in, Appie? Ik meid je het gebouw winterkleren, ja?
Appie! Oh, dat kijk eens in de kroon, Appie, door die door hem! Maar Appie, waarom had ze het nog niet? Ja, die door, die zie je zo. En alles moet goed dicht zijn van de baan. Appie, wat ik die in de vingers zei, is net naast me. Ik zult niet vertellen, Appie. Dat is in de hele... Alles wordt skotje. Ja, Appie, kijk eens. Appie, klopt die de kant van de kat. Appie.